Goed zat wordt het met garen op de klos. En ja, ik weet niet of 13 een ongeluksgetal is, maar ik kan hem misschien gewoon beter aan Bjorn vragen. Bjorn, is 13 een ongeluksgetal voor dich? Mij heeft het eigenlijk nog weinig pech gebracht in het leven, dus bij die 15, dat is het belangrijkste. Ja, bij de 15 en dan bij de 45 nog in dit geval. Maar dan zitten ze in ieder geval in de eerste voorronde van de halve finales van het LVK. De stemmen zijn al geteld, dus wat we nu allemaal doen heeft geen invloed meer op de stemmen. Maar we gaan wel echt nog kijken, want niet alleen op de radio willen we het LVK doen, ook op de televisie. Nu heb ik me even ingelezen en die leedje gaat over het feit dat het best wel eens een keer lastig is om een neetvierder uit te leggen wat vastlovend is. Heb ze dat wel eens metgemaakt? Ja, zeker. Als ze van boven de rivieren hebben, ja, die vinden het een beetje raar wat wij allemaal doen. Is het in het stukje LVK, is het in het stukje gewoon het vieren, hey, in Grubbevorst, de gekke maandag. Ja, gekke maandag, waarom doen jullie het anders? Ja, weet je, wij zeggen vastelovend, dat zit gewoon in dat bloed. En als ze het eenmaal meeproeven en die zien wij hier in Grubbevorst ook dukzat, dat ze er dan bij zien. Na zo'n dag zeggen ze echt van, ja, dit is gewoon uniek om dit mee te kunnen maken. Dik zelf zien, feest vieren, wazelen met een vrienden. Dat maakt niks uit, we maken samen dat feestje. Ja, Bjorn, daar gaat ook een LVK-liedje over, hè? Martijn de Jong en David Peters hebben dat geschreven voor dich. Heb ze daar nog inbreng in, als zanger? Ja, ja zeker. Kijk, Martijn en ik eigenlijk al jaren bij elkaar als schrijvers. En ik mag dan als uitvoerende dat doen. Ja, we beginnen ergens mee. En het melodietje, daar kom ik vaak mee over de brug van, hey, is dit nu leuk om dit riedeltje wat we gaan doen? En ja, dan moet er een tekst bij komen. En in deze zin hebben we David Peters gevonden. En ja, die heeft dat nog mini dit jaar toch wel weer haar fijn in elkaar gelust wat wij in de kop hadden. En ja, gezamenlijk als de race van dit moet een echt kunnen rijden. Ja, het is heel grappig aan het clipje waar we dadelijk erg gaan kijken. Ik dacht even dat ze dit gaat sloten klonen. Maar ik zie gelukkig nu dat ze nog maar gewoon alleen was. Ja, dat is wat lastig om die technieken zo ook neer te kunnen gooien. Maar ja, we hadden het idee, ja, we zitten in een rare tijd. En ja, het is lastig met veel mensen wat te doen. Dus kwamen het idee van, nou, ik ga het allemaal zelf doen. En ja, zodoende, het is geen coronaliedje, maar de ziesteek over 20 jaar kan ik nog zeggen. Dat was er toen aan de hand, want Ja. voor een deken allemaal. Ja, het is zeer coronaproof opgenomen, dames en heren. Je gaat ervan genieten van liedje nummer 13 en ook van de clip, wat je gewoon nu dan eindelijk zien. Vastelovend is, uitkomend voor Grubbevorst. Hier is Bjorn van Berkel.